Toen ze mij die mooiste, liefste, fjordigste gypte in. Ik wilde benaderen door Bart Kingma en Harry Zwerver. En samen met 12 oren Friese artiesten hebben wij alle een nummer van Cohen tewezen kregen. En ik had er zelf een bewerking, muzikale bewerking van maken. De tekst doe je al oerzet in het Fries. En ja, dat was een hartstikke leuke ervaring. En nou, ja, die DVD is uit, leidt in de winkels. Het rent heel goed, ik krijg leuke reacties op. Mensen die ontvangen het heel goed. Leonard Cohen stiert net echt bekend om zijn vrolijke nummers. Wat had Elske nou eens met die muziek van Cohen? Ik vind het vrij depressief, wil ik niet zeggen, maar het is vrij zwier. En ik moest er wel even doorheen luisteren, maar ik ben echt van de Frieske tekst uitgegaan. Ik schreef zelf mijn eigen nummers in het Engels, dus voor mij werd ik wel een leuke uitdaging om het in het Fries te doen. En dus ik hier in eerste instantie net zo volle met de muziek, maar ja, nou ik wat meer verdiept had, kan ik echt wel waarderen wat hij dienen had. Het Leonard Cohen project wie eens maar een lietsdingetje erbij, want Elske had als een van de weinige Nederlanders een platendeal met Universal Music. Dat is een van de grootste platenlabels van de wereld, met namen als Jimi Hendrix, de Kaiser Chiefs en de Dijk, maar je was best wel groots op dit nieuwe talent. Wat zei dat? Er is hartstikke bij Universal, maar ik mag mijn plaat nog opnemen. Ik ga nog de studio in, dus dat mag alleen nog. Dus ja, in Safire. Het is heel veelbelovend, maar goed, ik mag het nog wel aanleveren. Michiel Hogeboezem is een audiotechneut uit Friesland die het contacten had met Universal Music. Michiel had ook een studio met Mirjam Timmer van Twarres. Hij had dan ook de demo aan Universal Jong en doen we het bingo. Ja, nou het grappige, ik wist helemaal net dat Michiel dat cd'tje jong hier. Want ik wie gewoon in veronderstelling, we zullen nog een paar nummers mixen, nog een paar nummers doen. En ik ging mijn telefoon dat weekend uit en op snelheid dacht ik, nou, ik moet maar even mijn telefoon checken. En toen stond Michiel, maar smeer we waarom bellen je? Dus ik denk, nou, dus ik bel je. Ja, Universal dit en dat. Ik denk, oh, dat is maar goed dat ik het net weet hier, want verrassingselement. Voor haar debuutalbum gie Elske in opdracht van Universal naar verschillende producers in het Boetenland om zo goed mogelijk album te krijgen. Ik hier zelf nog nooit mijn oren schreeuwen. En de eerste keer weer dus in Boeteland, en dan ben je al in Boeteland, ik ben helemaal alleenig. En dan was het hetzelfde als het ergens hier in de straat onderzoeks bellen en misschien maar iemand die is net kist. En dan zei ze, hoi, ik ben Elske. Nou, ik heb mijn gitaar maar even een vestje schreeuwen. Dat is zo raar, de kist die mensen gewoon net. En dan was hij niet eens bijvoorbeeld hoe die gevoel schreeuw ik altijd om mezelf, nee. Maar ik schreeuw vaak hoe dingen die mij maken. En ja, dat is soms best wel persoonlijk. En dan was hij niet eens maar een totaal onbekende een nummer schreeuwen. Ik vond het wel lastig. Die Universal Music is net echt een liedse partij. Merk dan echt dat er grote dingen loskomen? Nou, het komen zo nou dan wat interviews binnen. Interview van de Metro bijvoorbeeld. En er is een film om me maken. Die ga ik leren. Wally. Dat is natuurlijk, mijn naam. Toen ik jaren dat ze een film om mij zo'n meidje, had ik ze een foto stuurd van mezelf, maar had ze net heel veel met die in. Wat ik wel kreeg is deze 2 bekers als dank van, mijn naam uitlenen. Dan moet de plaat nog uitkomen. Kist gewoon zien hoe dat. Hoe het gaat? Hoe het gaat? Hoe het geen kind. Dat heb ik nooit verwacht. Ik bedoel, van ik van worden. Uw verslagjouwer Douwe Talma vreeg hem alleen nog al waarom ze Elske de Wal heet. In steeds van Elske de Walle, wat haar echte naam is. Nou, dat is eigenlijk omdat de Wallen. Ik hier vroeger als Bernal, waar het heel vaak associeert met de Wallen in Amsterdam. En dat vond ik toch wat vervelend iedere keer. Ik denk, maar toch iets oors. En in Canada trouwens, mijn omke, die is emigreerd en die had de Edrik al helm. Dat kind ze lastig zezen. Dus en ik mag trouwens ook helemaal niks hebben van die Amsterdamse wallen. Vind ik echt, ik ben gewoon een serieuze muzikant. Ik ben serieus met mijn vak bezig. Dus het is voor mij echt net leuk om daar steeds mee geconfronteerd te worden eigenlijk. Maar ik zie mensen dat ik daar een inspiratie bij ben.
muziek die ik mooi hier. Ja, zo. En waarom nou juist hier? Nou ja, wat ik zie, het is meteen een mooie volle klank. En ja, ik weet net waarom. Dat is eigenlijk zomaar wat ontstond. Heel vaak ontstaat het jongens of zo. Of dan haak je een gitaar en dan zit ik hier soms wel tot laat nog wat te spelen en wat te bedenken. En... Nou, maar graag muziek maken in een skierende omgeving. Oh, misschien wel ja. Misschien is dat het wel. Dat is de achterliggende gedachte. Smetvrees.